guys, my granny just returned. So now we're having nice, isn't it nice? I'm going to have that for breakfast. So don't come near me. Don't come near me because I can hear that you're sick. Ja, sister, ik kan niet veel. Die in school toch gaan? Als je ook ziek? Hoe jij ja? Maar god, ik is een beetje zo weer aan ziek. Maar ik kan niet naar bij haar mee gaan aan ziek. So Lauren kan niet meer praten, Lauren niet zien met wijs. So that is what I'm having for breakfast. Bereid kan ze van mij ook maken, alsjeblieft. Ik heb nog nooit een kopje koffie gedronken. Oh, dat is wat ik moet doen met dat kop te krijgen. Dank je, man.
Net een handzakje. Hoe waar? Net een. Een handzakje met iets zo, dan had ik mijn handzakje te kat en in van de school en dat was alles goed. Maar gewoon weg naar de baan, maar heel goed. Hij heeft echt een goed gevonden. Iets zo. Ik zie nog gelijk. Hij putting af, hij past nog aan. Maar nog jullie, dat is een Das ist da. Ein. dan moet ik aan mijn zitten, ik kan dat eens terug. Dat is een baie dier. I'm supposed to be in a diet. Ik kan niet van pretje, maar saam die rollen. En ik kan niet nog van mij nog steeds als gepist, dat is dier. So. What I had for breakfast is this. Waar is ze nog in de morgen? And this is what I'm having for breakfast. So I guess we can finish this and keep this. This is the white Kit Kat chocolate. Thought it's the completely chocolatey one, but it's the white Kit Kat chocolate. This chicken is so soft and the skin so crispy. Met kaart zit ik ook weg doen, dat kun je wel doen. Met extra kaart. Swiping card. Ja, ik moet niet aan, dan raak je goed op. So I don't know when this would buy something. Ik nog een keer, nog een keer, nog een Ze maakt een koffie kwaal. Je kan er niet naar binnen komen. But he's in the house, of course he won't give that to me. Ja, dan wil je uitzoeken met je vloepallen. Ik heb mijn schat vragen om mij. Je doet nu van mijn miaken en gooi van mijn miaken. Van mijn eigen miak. He doesn't need to throw me in my teeth from my own coffee. I mean from my own mouth. Ja, en die ding is van die sister, dat is Ali. Zij was aan swak als gevolg van hom. Hoe arbeid je gebruik? Want die Ali geld gefriet om andere meiden te gaan investeren. Jo. Ik maak ook nooit toeloren en maak ook hier kolen ben ik naar weer. Ja, maak je kan niet jou. Dan zit er nog aan de kant van de jou. Ja, ook. Ik kan wel even van mijn praat, ik tik zich aan de dag.
Je weet onlangs ik hem zo uitgezocht. Ja, hij laat mij lekker. I don't know what will become of her, but it's finally finished. En wat mij gezegd, alle kijk me zo elkaar zo van en als we de zo'n diensten nakomen, zijn nog nooit gecheckt. Die phone calls is op weg gedelete. Dan waren ze aan hem weg gestuurd. Ze kan aan die begin gesê dat ek is nog lief by my laat ook dat hy man my vir 'n fee. Hoekom het hy geld green nie, maar sy is reg om aan te beweeg. Over sy uitvind niemand so die nog the love of my life. En Jali crazy kan sona man. As Jali moet weet dat hy is winskap. En sy skryf vir my, hoe ek weet wat dien kan vandaan kom om my te uit te sort. Sy sê, ouma gaat hom nie uit nei. Ja, hy moet hier aankom. Sy sê, ouma gaat hom nie uit nei. Hy moet hier aankom. Ja. So, shit. So yeah, guys, I didn't finish all of it, but well, this is what I kept, and there's my chocolate, and this is what I finished. And then over there, on that cupboard, over there, that pink cup, there's my tea or my coffee in there. Don't know what's really in there, whether it's coffee or tea. But yeah, I'll be having the rest of my food tonight or later. And then the other chocolate, maybe I'll just have a piece of other chocolate. I don't know. I'll finish my tea and I'll put this in the fridge. But this is very tasty. Very tasty. I'm going to put this in the fridge. I'm back. I am done putting so I just made a mess now, so I had to clean it up. I spilled the coffee, so I had to clean it up with that cloth. So here is the coffee. That's my coffee. And yeah, having so much stuff in one day. Look, I'm still walking with the packet in my hand.
I'll be right back. I have to go. So here, guys, I just quickly went to the bathroom. Sorry about that. But let's finish my coffee, okay? Let's just finish my coffee. Ah. So, guys, this was all for the morning vlog. So I'll see you guys in the afternoon vlog, or maybe I'll just make a night vlog tonight. I don't know, but see you guys in the afternoon vlog or the night vlog. Bye. Bye bye.